Dag mevrouw. Ik weet niet hoe je zegt hallo vogeltjes. Hallo vogeltjes, daar zijn we weer. Bij de nieuwe weekvlog. Ja, het is ongelooflijk. Dag is vandaag? Het is vandaag zondag. Ja, 7 januari. En Rick is vandaag jarig. Dus ik ga in de ochtend rijden met Bill. En Kim gaat vandaag een vaardigheidsproefje rijden met Bill. En hoe laat is het? Het is 8:30. Dan deze je als dit dan open, hè? Het is je Bill. Is mijn thee lekker? Is lekkere thee, denkt ze. Ja, hallo. Ja, veel plezier. Bel is extreem druk vandaag, het is ook een stuk kouder. Maar Tess die pakt het hartstikke leuk op. Er zijn veel verschillende figuurtjes aan het rijden. En Bel begint al ietsjes rustiger te worden. Dat doen ze netjes. Ze doet verder niet gek, maar je merkt toch dat ze fris is. Flink doordraven is Tess aan het doen. En veel, heel veel. Ze rijdt ook hartjes. En dingen waarvan ik niet weet wat het is, maar zij wel. En Bel begint te ontspannen zoals je hoort. Gaat steeds beter. Nu zijn we 20 minuutjes verder, denk ik. En zoals je ziet, ze is weer helemaal relaxed. Nog wel kijken. Nou, ze hoort ook allemaal dingen die ze anders niet hoort, want ze zijn natuurlijk bijna helemaal alleen hier. Dus alle normale Manege geluiden die zijn er bijna niet. Alle dingen klinken dan een beetje spannend. Laden. Dus ik heb een worteltje. Dus er staat wortelplank. Zo. En hey, jij denkt dat worteltje, dat wil ik wel. Kijk eens. Oh, eten. Kom maar. Kom maar. Dan moet je wel een stapje doen, hè? Ja. En jij denkt, nou, ik weet niet of ik dat voor een worteltje ga doen. We hebben nu Fabienne, onze nieuwe vlogster. En wij zijn nu bezig met het Henja uitleggen dat het worteltje, hoe lekker het ook is, alleen genuttig mag worden. Als een stokje zat. Goed zo, Polly. Ja, kom maar. Kom maar. Daar is het worteltje. Ja. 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 Nou, dat heb je al heel goed gedaan. Ga mij nog eens een wortel. Nog een wortel. Onder je. Ja. Lekker dan maar. Hey, Bel. Fabienne heeft een dubbele taak. Die is en Bella eten aan het geven. En ondertussen ook nog proberen Henja te filmen. Ja, je moet nu nog wel een stapje zetten. Zo. Ik ga hier staan zo. Zo. Oh, vader, moeten we naast elkaar. Zo. Zo. Ah, heerlijk. Ik denk, ben je woensdagter? Ja. Kijk, hier is Fa. Fa is de beste helpert van het hele kabouterdorp om ponies erin te krijgen. Hoe leuk is dit? Het is helemaal leuk. We zijn bij Vereniging Eigen Paard. Kijk maar, daar is Ilse en hier is Christine. Maar we hebben ook bij ons
Even kijken hier. En ja. En niet te vergeten. Kim. Ja. En aan de andere kant hebben we... Tess en mijn Bella. Yay. Wat ga je doen, Tess? Ik ga zitten, houding en gewoon rijden. Dat is oké. Ik vraag gewoon Ilse. Wat gaan ze doen vanavond, Ilse? We gaan aan de houding en zit werken. Met? Roos Dyson. Heel spannend. En daar is ze, Roos Dyson. En Frank Jespers gaat ze dressuurles geven. Nou, heel dus, spannend. Leuk. Heel leuk. Leuk. Keurig. Wat jullie alle twee al heel netjes doen, vind ik. Ja, is dat je de ponies niet zo probeert lekker te laten lopen. Ja, dat je weinig doet om ze tegen te houden, om in een bepaalde houding te komen of wat dan ook. Maar vooral dat je ze lekker actief voorwaarts rijdt met een fijn contact. Zoals jullie een klein stukje hebben kunnen zien, zijn gisteren Tessa en Kim naar Vereniging Eigen Paard geweest. Ze hebben daar les gehad van zowel Roos als van Frank. Een hele interessante les. En de meisjes waren ook echt dol enthousiast, kan niet anders zeggen. En toen dacht ik vandaag, weet je wat? Ik heb de laatste tijd wat last met Verona. Nou ja, de laatste tijd. Soms loopt ze heel lekker, soms loopt ze helemaal niet zo lekker. Soms lukt het me heel makkelijk om daar aan de teugel te rijden. En soms gewoon helemaal niet. Dus ik dacht vandaag, alles wat ik gisteren gehoord heb, ga ik toepassen. Ik ga dus niet meer bij Verona zoeken, helemaal never, nooit niet. Ik ga het bij mezelf zoeken. Dus ik zorg dat ik probeer mijn buik aan te spannen. Ik moet los en soepel zijn, voor me uitkijken en mijn paard niet in de weg zitten. Ik kan je vertellen, na 20 minuten liep ze aan de teugel. Gewoon 20 minuten. Ik heb zoveel gevoeld dit keer. Dat was zo gek. Niks, geen kneepjes, handjes omhoog, handjes omlaag. Kneepje zus, beentje zo, dingetje zo. Het enige wat ik gedaan heb, is balans gezocht op mijn beugels. Geprobeerd midden in het zadel te blijven. Vooral rechtop te blijven zitten, mijn hoofd rechtop te houden. En de bewegingen van Verona te volgen. Dus helemaal niet bezig geweest met haar, maar met mezelf. Nou, dat is niet helemaal waar. Ik ben wel ook bezig geweest met haar. In de zin van, wat voel ik? En ik moet mee. Ik moet vooral meebewegen. Ik moet er niet in de weg zitten. Nou, bizar. Helemaal licht aan de teugel ook. Ik hoefde niet te trekken. Ik hoefde helemaal niks. Dat trek ik nooit. Tenminste, ik probeer nooit te trekken. We zullen allemaal heus wel eens een keer trekken. Maar ik probeer nooit te trekken. Maar nu had ik ook het gevoel dat ze gewoon naar beneden kwam. Zonder dat ik daar iets voor hoefde te doen. Ja, op mezelf te letten. En mee te gaan in de beweging. Hele bizarre ervaring. Lessen duurden gisteren tot vrij laat. Nou ja, het duurde niet vrij laat, maar we moeten natuurlijk wel een eindje rijden. Dus vandaag is Bel sowieso vrij. Die is altijd vrij op donderdag. Maar Tess is ook thuis gebleven. Dat vond ze niet zo leuk. Maar huiswerk is ook belangrijk. Jullie zullen denken van niet, maar echt hoor. Het in de paardensport gaan maken, die kans is... heel klein, net zo goed als dat je een goede voetballer kan worden. Die kans is ook heel klein. Dus zul je toch ook gewoon een vak moeten leren. En dus, ook al zit je in groep 6, Tess, zal je ook gewoon je huiswerk moeten maken. Dus dat is zij vandaag aan het doen. Ik ben op Verona, ik zal even de andere kant filmen. Daar is ze. Normaal gesproken dan rijd ik ruim een uur voordat ik überhaupt iets voor elkaar krijg. Nou, dat is niet waar. Ik rijd een half uur, drie kwartier en dan beginnen we... Oh, daar zijn we. Hallo. En dan beginnen we elkaar pas te begrijpen. 20 minuten nu, hè. En we zijn nu allebei, ja, moe maar voor bang. Ze zweten ook gewoon netjes bij de oortjes en bij de hals. Zie je misschien niet zo op het video, maar man, wat een verschil. Relax. Dat is dus het overwoord. Zo, het bellenkind even los. Het is dus vrij, zoals ik, nou tenminste vrij. Ik moest huiswerk maken, zoals ik net helemaal uitgelegd heb. Dus toen ben ik de brave ponymoeder. En dan mag de pony even los. Even spelen, even rollen. Dat dus. Kijk, ze nog gaat doen. Meestal wil ze nog wel even spurten. Tess in de les bij Fer. We zijn aan het oefenen voor de dressuurdingetjes. Ze heeft zondag BB. Ja, zo.
Ze moet even in de weekvlog. Moet Kim in de weekvlog? Ja, even. Moet ik mijn laars aan? Nee hoor, want ik doe gewoon alleen Kim filmen, niet jou. Oh, maar nu sta ik er toch op als ik in beeld kom? Ja, maar toch niet je laars, hè? Oh nee, dat is... Hallo, volgertjes. Nee. Hallo. Daar zijn we vandaag, hè? Jij er even op zit. Dat zou helemaal leuk zijn. Waar ga je op zitten? Nee, dat we eens even op Vrona zit voor. Van kijk, ik ga vandaag in de les. Dat dus. Oh. Oké, Kim, kom maar op. Nou, dat was wel heel spontaan, ja. Dat was een soort mutrace. In huisje. Lijkt het makkelijker te vinden. Dat doe ik gewoon zo, want ik kan eigenlijk zo niet lopen. Zoiets. Hallo, kijkers van Hart voor Paarden, daar ben ik weer. Maar dit keer ben ik eigenlijk een beetje chagrijnig. En de reden daarvan is niet omdat Kim het niet goed heeft gedaan, want ik denk dat ze een keurig rondje heeft gesprongen vandaag. Maar de reden is dat ik nieuwe laarzen heb. Nou ben ik blij met die nieuwe laarzen. Kijk. Maar het voelt alsof ik dus zo kan bewegen en dat ik eigenlijk nog niet kan buigen zoals het moet. Dus de volgende keer ga ik een rondje op Vrona laten zien. Maar dit keer ga ik even de doorbloeding incasseren of zo. Ik weet het eigenlijk niet. Maar ik word er dus een beetje chagrijnig van en ik denk dat ik ze direct uit doe. Oké, tot later.